Honderden mensen namen afgelopen zondag deel aan project Picnic. Op verschillende plekken in Venray en in de kerkdorpen werd volop genoten van de zon, gezelligheid en natuurlijk de picknickboxen. Nou, dit is een landelijk initiatief van Koninklijke Horeca Nederland. We hebben dat naar Venray opgepakt. Onze voorzitter Gijs die heeft ons allemaal benaderd namens Horeca Nederland. Jongens, wij doen eraan mee. Wie doet er allemaal mee? Nou, en al heel spontaan kwamen allerlei aanmeldingen van allerlei horecaondernemers. Nou, wij willen graag meedoen en eindelijk een keer een statement maken naar de overheid toe. Niet alleen Venray Centrum, maar ook alle kerkdorpen. Heel veel uit kerkdorpen doen er mee. Ja, dit is een geweldig initiatief. En toen hebben we bedacht van nou, wat gaan we in zo'n picknickbox doen. We zijn meteen aan de verkoop gegaan en dat werd een succes natuurlijk. En we wisten niet waar het zou eindigen. En op een gegeven moment hebben we maar een streep getrokken op 500. En om precies te zijn er 535 geworden. Ja, dat is natuurlijk een geweldig succes. En eindelijk hebben we weer mensen bij ons voor de deur. Heerlijk gevoel. Ja, we hadden het gezien en natuurlijk misten we de horeca wel. En ja, gewoon lekker ergens anders eten. Dus toen dachten we wel van, ja, dit is wel een hele mooie kans om, ja, en ook om de horeca te ondersteunen. Dus, Ja, eindelijk weer iets te doen wat met horeca te maken heeft, hè. Hebben we allemaal wel gemist. Ja, wekenlang, maandenlang niks kunnen doen. En nou eindelijk weer in het zonnetje zitten. Kan niet beter, hè. Toen het idee werd gelanceerd, hadden jullie meteen zoiets van, dat gaan we doen? Ik denk dat wij de eerste waren die ons aan hadden gemeld, ja. Ik denk het wel. Ja, ja, het is gezelligheid op straat, eindelijk weer. Het is mensen, je hebt weer een praatje te doen. Mensen vinden het ook geweldig om te doen. Maar ik denk ook wel dat mensen het ook leuk vinden om de horeca te ondersteunen. Ik denk dat dat ook maar wel meewerkt. Mensen zijn er ook wel klaar mee, hè? Wij ook. Ja, toch wel, zonder dat je het door hebt, zeg maar toch best wel veel, mis je best wel veel, ja. Is dit een opmaat naar meer de komende maanden? Ja, het zou wel leuk zijn als de horeca nog lang dicht blijft en dit zijn leuke alternatieven. Ja. Dit is het begin, hopen wij, van iets heel moois deze zomer. Het wordt mooi weer, ook komende week. Dus ja, het is natuurlijk fantastisch als mensen lekker naar buiten kunnen. Buiten, ja, wat kan er gebeuren zou je denken. Maar dit is leuk om te zien dat mensen eraan meedoen. En dat wij met de horeca, de samenwerking is geweldig. We hebben gisteren en vanmorgen met alle ondernemers samen al die boxen in staan te pakken. Natuurlijk een hoop plezier en lol. De samenwerking is geweldig. Dat alleen al. De nood is hoog. Heel veel ondernemers hebben het water al over de lippen staan, al aan de ogen. Het is heel simpel, hè? Iedereen is al inmiddels zijn hypotheek of zijn pensioen op aan het eten, zijn spaarcentjes, alles al weg. In de hoop dat dat dadelijk nog een keer terug kan komen. Maar dan moet het wel terug kunnen komen. En snel. Een jaar al geen horeca, hoe is dat? vreemd, want ik werk zelf ook in de horeca, dus dan heb je ineens geen werk meer. Dan moet je ander werk gaan zoeken en dat is, ja, dat is heel erg wennen dan. Want normaal werk je erin, dus dan is het in één keer weg. En hoe is jouw verwachting? Gaan de terrasjes binnenkort weer op? Ja, ik ben bang van niet. Het zou wel leuk zijn, maar ik denk dat het nog wel even op zich laat wachten. Ja. ik hoop gewoon dat er langzamerhand meer mogelijk gaat zijn en ook dat de horeca wat meer mogelijkheden gaat krijgen. Want ja, het is wel erg stil zo. Ja. Dit is geen start om centen te verdienen, dit is puur een statement maken. We beloven alvast dat wat wij hieraan verdienen, dat teruggaat naar de mensen zelf. Meer verklap ik nog niet.